Zeeuwse wethouders in Politiek Den Haag voor extra geld. Het is maandag 18 november, dit is Zeeland Nu. Veel meer geld nodig voor de Zeeuwse jeugdzorg. Syriëganger uit Capelle blijft ondanks verzoek vastzitten. En na 2030 gaan de leerlingenaantallen weer omhoog. Dames en heren, goedenavond. Er is echt nog veel meer geld nodig om de jeugdzorg weer op orde te krijgen. De maatregelen die het kabinet neemt zijn nog lang niet genoeg. En dus waren de Zeeuwse wethouders vandaag in Den Haag om hun boodschap kracht bij te zetten. Een beschaafd protest, zo zonder spandoeken en trommels. Maar keurige wethouders die in Den Haag actie voeren, het is nogal een statement. Het is heel uitzonderlijk en het zegt ook wel wat over wat er aan de hand is, hè? Hoe ernstig de situatie is. En dat we hier nu staan voor de jeugd, dat zegt al echt heel veel. De nood is enorm hoog, dus we moeten hier een signaal afgeven dat het zo niet langer kan. Jullie hebben wel weinig spandoeken bij je, hè? Ja, het is een heel vreedzaam protest. Het gaat vooral om het signaal wat we afgeven. Dat het zo niet langer kan en dat er dus geld bij moet, omdat je anders de kinderen in Nederland in de kou laat staan. Gemeenten krijgen al jaren te weinig geld voor jeugdzorg. De tekorten lopen op, maar de budgetten uit Den Haag blijven laag. Alle Zeeuwse gemeenten moeten grote verliezen slikken. Ongeveer 5 ton. Dus dat is voor een kleine gemeente als Capelle behoorlijk. 1,2 miljoen. En dat baart ons enorme zorgen. Ongeveer 2 miljoen. Dit jaar meer dan 5 miljoen. Dus iets van 6 miljoen. Wat vindt u daarvan? Vreselijk. Ja, daarom zijn we hier ook met z'n allen. Want ook de overheid heeft hier een hele schone taak om daar wel aan mee te helpen. Ik merk dat u langzaam boos begint te worden, hè? Of niet tekorten? Ja, vooral omdat je alleen maar slechte boodschappen moet brengen. Maakt u zich zorgen? Heel erg. Ja. De jeugd is de toekomst. En we gaan de toekomst afknijpen en dat kan niet. Meer dan 100 boze zorgwethouders uit het hele land hoopten vandaag op één ding. We hopen natuurlijk dat de minister erkent dat er nog steeds te weinig middelen naar de gemeente gaan. U hoopt eigenlijk dat hij geld toezegt? Dat hoop ik absoluut. Maar de minister houdt vandaag de hand op de knip. Hij wil eerst nog verder onderzoek doen. De 48-jarige Syriër uit Capelle, die verdacht wordt van deelname aan een terroristische organisatie en moord, mag niet met bijzonder verlof. Verslaggever Mercy Kamermans, jij was erbij bij de extra beveiligde rechtbank in Schiphol. Waarom wilde hij eigenlijk naar huis? Ja, dat heeft alles te maken met zijn dochter. De man die woonde dus met 7 kinderen en vrouw in Capelle tot een half jaar geleden. Toen werd hij plotseling opgepakt. Enkele maanden geleden bleek dat de dochter kanker heeft. Zij ondergaat daar nu voor allerlei behandelingen, chemokuur. Ze moeten binnenkort geopereerd worden. Dus ja, de man wil heel graag bij zijn gezin zijn, zijn vrouw ondersteunen en natuurlijk zijn dochter. 3 maanden geleden vroeg hij dat ook al aan de rechtbank via zijn advocaat. Hij vroeg van ja, mag ik alsjeblieft mijn voorarrest thuis afwachten? Nou, dat heeft de rechtbank toen afgewezen. Die zeiden ja, de verdenking is echt veel te zwaar daarvoor. Terrorisme en moord. Vandaag probeerde de advocaat het opnieuw. Nu vroeg hij om 2 weekjes naar huis te kunnen, zeg maar. Om eventjes bij zijn gezin te kunnen zijn. Maar ook dat heeft de rechtbank afgewezen. Dus de man blijft vastzitten en over 3 maanden is er weer een tussentijdse zitting. En dan kan hij het opnieuw proberen. Mercy Kamermans, dankjewel. De mediawijste klas van Zeeland is groep 7B van de Theo Thijssen school uit Vlissingen. En daar waren ze uiteraard enorm blij mee. Nou, we hebben heel veel aspecten van mediawijsheid behandeld tijdens het Week van de Mediawijsheid met het spel Mediamasters. En daarin hebben we onder andere goede wachtwoorden behandeld, wat cookies zijn, reclames en wat voor invloed die hebben op filmpjes en kunnen hebben op de kinderen die ernaar kijken. Ik heb geleerd dat ik niet zomaar met mensen moet praten op het internet. En dat het op het internet dat het veel anders aan kan komen dan in het echt. Als mensen nare dingen zeggen en hele rare dingen tegen je zeggen of afspreken met je terwijl je niet weet wie het is. Heb je er wat van geleerd? Ja, heel veel. De Kuiperskerk in Sas van Gent heeft de Pieter van Vollenhovenprijs gekregen voor herbestemming van het voormalig kerkgebouw. Omdat er minder mensen naar de kerk gingen, is het pand verbouwd en biedt het nu ruimte aan een restaurant, een brouwerij, een versmarkt en worden er allerlei evenementen gehouden.
Het begon 20 jaar geleden met wat draadjes aan elkaar en via een telefoonlijn. Ja, dat is nu niet meer weg te denken en het versnelt en het verbetert nog steeds. En dus is het voor studenten en bedrijven heel belangrijk om te weten hoe ze met het internet om moeten gaan. Deze week staat er daarom een rijdend klaslokaal van zoekmachine Google op de markt in Middelburg om les te geven over marketing, veiligheid en privacy. De bus staat er tot en met woensdag. Het duurt nog even, maar dan heb je ook wat. Meer leerlingen voor het Zeeuwse voortgezet onderwijs. De dienst Uitvoering Onderwijs verwacht dat het aantal leerlingen op middelbare scholen over 12 jaar, na jaren van krimp, weer gaat toenemen. In Zeeuws-Vlaanderen bereiken de leerlingaantallen over 12 jaar hun dieptepunt. Daarna gaat de lijn omhoog. Ook Walcheren ontkomt niet aan een daling. En ook daar verwacht DUO vanaf 2032 weer meer leerlingen in het voortgezet onderwijs. Op de Beverlanden en in Noord-Zeeland is de afname iets sterker. Toch gaat het aantal ook hier uiteindelijk wat sneller omhoog. Maar we moeten ons volgens Stichting Onderwijs Zeeuws-Vlaanderen niet meteen rijk rekenen. Je zou bijna juichen, waar het niet, dat die leerlingen nog wel geboren moeten worden. Dus het is een wat, in mijn optiek, optimistische prognose. Waarschijnlijk baseert de DUO dat ergens op, maar wij baseren onze prognose beter op leerlingen die daadwerkelijk al geboren zijn. Als we DUO mogen geloven, heeft het Reinhard College in Hulst in 2038 nog 1000 leerlingen. Dat is volgens de Witte een mooi aantal, maar nog altijd niet genoeg. Met 1000 leerlingen kun je echt nog wel wat, maar het is wel zo, en dat staat nergens in regelingen of in de wet, maar iedereen is er wel over eens, je hebt ongeveer 1200 leerlingen nodig om een school goed te kunnen runnen. En dat wil zeggen een brede scholengemeenschap, met alle vakken en alle afdelingen. Als je onder die 1200 zakt, wordt het een stuk lastiger. Dus ja, met 1000 leerlingen kom je toch een stukje tekort. Bij mij in de studio is verslaggever Carlijn de Splinter. Carlijn, hoe komt het eigenlijk dat we ineens allemaal nieuwe zeeuwen erbij krijgen, waardoor we van de krimp af zijn? Nou, voor deze cijfers wordt ook gekeken naar de bevolkingsprognose. En daarin zien we ook dat het aantal Zeeuwen toe gaat nemen. Nieuwe baby's, en dat zijn natuurlijk de leerlingen van de toekomst voor het voortgezet onderwijs. Nou, de eerste stijging zien we over zo'n 12 jaar. Ja, als je dat terug uitrekent, dan worden de eerste baby's nu verwekt. Ja, goed. Laten we het daar maar even dan bij houden wat dat betreft. In de tussentijd is natuurlijk de nood nog hoog. Het is nog geen 2032. Nee, het ergste dieptepunt van de krimp moet nog komen. Dus vandaar dat het onderwijs nog niet staat te juichen. Het ergste moet nog komen. Ja. Zijn ze daar eigenlijk tegen opgewassen, de Zeeuwse scholen? Nou, daar wordt nog volop voor gelobbyd om extra maatregelen los te krijgen in Den Haag. Dat doet niet alleen het Zeeuws-Vlaams onderwijs, maar ook de middelbare school op Schouwen-Duiveland. Dat zijn scholen met minder leerlingen, maar ze zitten wel op een belangrijke locatie. Want als ze wegvallen, dan moeten leerlingen soms 20 kilometer reizen voordat ze op school zijn. Daarvoor wordt dus nog geld gevraagd in Den Haag, maar de scholen hebben op dit moment nog geen antwoord. Carlijn, dankjewel. Heel veel regen viel er vandaag niet, maar als je dan toch in een bui was, kon je er flink nat van worden. Verder was het vooral grijs vandaag. En morgen dan valt er in de ochtend af en toe opnieuw een bui. Later wordt het steeds wat droger en kan zelfs de zon even tevoorschijn komen. Het wordt dan net als vandaag een graad of 9. En ook de dagen daarna blijft het rustiger weer. Zometeen op Omroep Zeeland een nieuwe uitzending van de derde helft met collega Jan-Jaap Corré. Straks in de derde helft 2 enorme wielertalenten, want dat zijn Shirin van Anrooy en Tim van Dijken. Zij willen de absolute top halen en moeten dat dus combineren met school. En daar weet mijn derde gast weer alles over. Eugène Vach is directeur van het Scheldermond College dat school en sport combineert. Dat straks in de derde helft. En voor die tijd kun je nog kijken naar een verslag van de Sinterklaas-intocht van dit weekend in Sas van Gent. En krijgt u het uitgebreide weerbericht van Dorien Bouwman. Ik wens u alvast een hele fijne maandagavond.